Dit Renaissance koorhek is totaal gesponsord door deze mevrouw. De Wijmen van de Straten. Schatrijke weduwe. En als je nou goed kijkt, wat hem opvalt. Geen hoofd. Geen hoofd. En die andere drie daar, ook geen hoofd. Kijk, aan de voorzijde zie je de gezichten nog van Allerheilige. En aan de andere zijde zijn ze dus allemaal onthoofd, zeg maar. En dat is dus gebeurd tijdens de beeldenstorm van 1580, die hier pas in 1580 kwam, terwijl de rest van Nederland het al gehad had. Hier zijn ze nog erg lang Spaansgezind geweest, heel simpel. Het is dus ook begonnen als een Rooms-Katholieke kerk. Hij wordt nu niet meer gebruikt, maar moet je kijken naar het plafond, mooi. Nou, dit is dus geschilderd door Wouter Berns. De heilige Sint-Nicolaas verricht een wonder met het in acryl op doek. Prachtig mooi schilderij van een organist uit 2022. Ja. Blijft daar in de natte kant altijd geschilderd. Okay. Het is dus de Korenmarktpoort. Gebouwd in 1400 of zo. Mooi hè?
Gek van de poort hier, jongen. We hebben al een raampoort. Kamperijen. Vis, kennen ze? Kijk nou wat, echt vis. Ja. En plastic. Ja, precies. Plastic vis. Kijk, onderdeel van de Zuiderzeeroute. Dat doet me geloven me nooit. Maar, ja. Ja. Nou, dat is ook mooi. Zeesiaalstraat. Grappig hoor. Nou, dit is dus de IJssel waar je naar kijkt. Die komt eruit in het Kattendiep. En dan kwam dat weer uit, als het goed is, op de Zuiderzee. Dus Kampen was wel degelijk aangesloten aan de Zuiderzee. Dit is gewoon de rivier de IJssel. Mooi hè? Ah, zie je. Nooit goed. Vrouwen die klopt trouwens ook nogal wat van. Je kunt er mee over, hè? Dat is heel erg. Weet je wat dat kloppen? Ah, een lekkere put dit. Nou, ik ken er niet eens in. Een schafot.
Oh, misschien is het wel interessant. De gouden periode voor Kampen. Aan het begin van de 12e eeuw is het Hanzeverbond ontstaan als een samenwerking van kooplieden. Zo stonden de handelsnetwerken commercieel zijn handelswaren beschermen door gezamenlijk op te treden tegen zeerovers en handelsovereenkomsten met koningen en heersers af te sluiten. De Hanze groeide uit tot een internationaal stedenverbond, groter dan 200 steden, en behartigde daarin zijn economische belangen. In 1356 werd tijdens een vergadering in Lübeck besloten dat de Hanze voortaan een belangengemeenschap van steden werd. Reeds in 1272 was Kampen bij de Hanze betrokken, ongelooflijk niet? Nou, hier zie je dan een kaartje van Kampen. Zoals je ziet is het een eiland. Je moet nog steeds gewoon een brug over voordat je er überhaupt komt. En dat is ook wel mooi om te zien. Dit was dus vroeger de Zuiderzee. En waren ze in Kampen al bezig om een beetje handel te drijven. Leuk hè? Dit is dan een koggenschip. Ja, dit is het Koggenwerf. En dan vroeger gingen ze zo dat koggenschip op natuurlijk. Ja, dat is niet zo gek ook hè. Dat is aan die IJssel en waarschijnlijk gingen ze dan die kant op. Mocht ik het fout hebben, dan moet iemand het zeggen. Ja, dan om de plank naar beneden te laten gaan, drukten ze hier op het knopje. Wacht even hoor, in 1200 hadden ze helemaal geen elektriciteit. Is dat wel zo jongens? Je weet maar nooit. Hè? Lag dat schip hier al. Nou, dan gingen ze, hoppakee. Het koggenschip op in gaan met z'n allen. Handelen. Nou, hier is dan een steiger dat je zo een bootje op naar beneden kunt rollen. Ja. En dan ging je via die kade en die plank ging je het koggenschip op en wilde je daar niet mee, dan ging je in het schafuit. Het is trouwens niet schafuit, het is een schafot. Bedankt hè. En dan had je contract ondertekend en zei, ik wil eruit. Ja, dat gaat zomaar niet. Terug het schip op jongen. Nou, hier denk ik dat hier toch nog wat oude resten zijn van zo'n prachtig mooi werfje. Dat is wel mooi. Ik vind het ook altijd wel prachtig mooi dat wanneer ik kom dat de boel gesloten altijd is, maar het heeft ook zijn voordelen. Nou, dat is mooi dit. Oh, dan zie je daar zo'n kog. Tenminste. Moet er eentje zijn. Dus dat zou maar kunnen. Nou, de opgraving en de berging van de IJsselkog bij Kampen. Op deze locatie wordt gewerkt aan de opgraving en berging van 3 scheepswrakken, waaronder een 15e-eeuws koggenschip dat in 2012 is ontdekt en de naam IJsselkogge heeft gekregen. Nou, dan zie je de duikers, die jongens zijn goed bezig, hoor. Zie je dat? En zo zag zo'n kogge, dus een replicaatje denk ik. Ja, mooi hoor. Ja, dat is leuk. Leuk plekje. Nou, dat was het dan weer. We sluiten hier af. Het werfje in Kampen. Koggenwerf, Heintje. Oh, sorry. De Koggenwerf in Kampen. Doei!